Stel je voor, het stadspark, gras, bomen, de bermen langs de weg. Het gras is gemaaid. Weet jij waar het gras gebleven is? Ik werk bij DAR. DAR zorgt voor afvalinzameling en voor het beheer van de openbare ruimte. Dus die parken en die bermen. Het gras laten wij composteren. En nou is vorig jaar aan ons gevraagd of wij ervoor kunnen zorgen dat het gras misschien nog wel meer waard is. Of dat we misschien andere producten kunnen laten groeien die meer waard zijn. We zijn begonnen met het vervezelen van het gras. Daar wordt nu bijvoorbeeld karton voor gemaakt voor eierdopjes of isolatiemateriaal voor in een woning. We denken dat er nog meer mogelijk is. Wij willen graag een openbare ruimte waar het plezierig is om te verblijven, maar tegelijk een productie voor groen materiaal. En wij zijn op zoek naar partners die dat samen met ons willen realiseren. Misschien zien jullie dat.